Welkom dames en heren. Het is de maand van juni. This is de lezing voor de Stier mensen. In de eerste week je hebt de sloten to the destiny. Oké. Sloten to de toekomst. Oké. Een nieuwe sloot. Jullie krijgen een nieuwe sloot. Nieuwe opportunities. In de eerste week. Onverwacht. Positive energy komt op in de maand van juni. Voor jullie Stier. Tweede week, de stem of de ziel. De stem van je ziel is zo dat sommige van jullie reconnect met jezelf, met je eigen zelf. De stem van de ziel. This is zeer positief. In de derde week is een geluksweek. Zo'n onverwacht geluk komt op je pad in de derde week. De derde week. Onverwacht geluk komt op je pad, oké? En de vierde week is dat je ziel, de brug naar je ziel. De brug naar je ziel. Dat is wanneer je connect met jezelf op een hoge frequency of energy. Geen 3-dimension, geen 4-dimension, maar op een 5-dimension frequency. Oké? En this is excellent. This is zeer positief. Dan voel je innerlijke vrede. Oké, dus heel veel van jullie Stier krijgt dat innerlijke vrede in de maand van juni. Dus we gaan even kijken. Nou, er is 3 situaties dat je moet uitkijken. Je hebt mee te maken met een waterman, weeskool of tweeling man en vrouw. Allebei mensen is niet goed bezig. Allebei mensen is in het omkeer. Die andere persoon dat je moet heel oppassen met is een Leo. Een Leo that is connected to some sort of a group of corporation. Wees voorzichtig omdat deze Leo heeft 2 gezichten. Oké? En mensen gaan recognize dat deze Leo heeft een tef gecreëerd. Een Leo, whether deze Leo is gesprek wat jij en Leo had genomen. Some sort of een gesprek tussen u en Leo. Je komt achter dat Leo heeft een tef gecreëerd. Oké? Dus wees voorzichtig daar. Sommige van jullie Stier door some sort of een gesprek, communicatie tussen u en Leo. Je komt achter dat Leo heeft een tef gecreëerd. Maar daar komt een eind hiervoor. Some sort of communicatie komt naar jullie Stier over een tef. Wat een Leo heeft gecreëerd. En mensen, ja, het is zoiets als het komt boven water. Oké? In de eerste week, als sommige van jullie krijgen iets te horen over een waterman, een weeskalman en een vis. Er is iets over een vis en een weeskal. Is een vrouw, is een koppel. Als je kent, je zus is een vis en haar man is een weeskal. Je krijgt iets om te horen. Je gaat echt achterkomen dat deze weeskal is niet geestelijk goed. Oké, daar is iets off met deze persoon. Some sort of a news van een visperson komt over some sort of a ziekte. Oké. Sommige van jullie, een visperson misschien wil aan jullie vragen over financial help. Oké, dat komt ook. Als je zus of je tante is getrouwd met een waterman, weeskol of tweelingman, deze man wordt ontslagen. Oké. Ja. Deze man wordt ontslagen. En dat komt best wel op. Emotie. Some sort of an emotional situatie komt uit voor een Leo-vrouw. Een Leo-vrouw krijgt some sort of informatie om heel veel geld even terug te betalen. Mensen nou recognize hoe disturb, geestelijke ongezond, een Leo en een maag
is. Een Leo, een maag. Deze kunnen twee vriendinnetje of twee connection, ofwel zus, twee zus. Eén is een Leo, één is een maag, één is een vissen. Zeer ongezond mensen, oké? Geestelijk niet goed, niet in orde. A tower moment is here voor een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw in een onderplaats en onderstaat. Have some sort of een aanvraag gedaan. And it is a nee. A tower moment voor een waterman, weeskol of tweelingvrouw in een nog een plaats. Deze waterman, weeskol of tweelingvrouw in een nog een plaats. Have some sort of een aanvraag gedaan. Dat was niet kosher. Deze is een buitenlandse vrouw. Deze buitenlandse vrouw heeft mee te maken met een boodschappenvrouw of een boodschappenperson. En deze tweelingvrouw, een zeer tower moment, maar het komt op als waterman, weeskol of tweelingvrouw. Een zeer tower moment. Deze vrouw kunnen geld genomen, dat was niet voor ze. En ze wordt gepakt. Oké, jullie Stier misschien komt daarachter dat deze vrouw is niet de juiste persoon. Oké, dus mensen nou recognize dat deze vrouw had gewoon geld aangevraagd of geld genomen om de valse benodigdheid. Oké, omdat de geld was niet van ze. Er is een grote conflict omdat jullie Stier wil zorgen dat een standbook person of een oude coworker krijgen geld dat moet naar die gaan. En het is zoiets als jullie Stier komt achter dat je advocaat of je iemand in de rechter of deal with legalities samen met is a corrupt person, is a boodschappenperson en zeer corrupt. Deze boodschappenperson probeert geld bij iemand anders te leggen. En jij bent met hulp van achter de tranen ging met mensen opzoeken. Woont de persoon daar bij hetzelfde adres en is de persoon bankrekening hetzelfde. En mensen nou recognize, jullie Stier nou gaat recognize dat een boodschappenperson en een tweeling creëer some sort of a fraud. Door geld af te schuiven naar iemand anders en niet naar de ex-coworker. Dus het is zoiets als jullie Stier ging echt op zoek. Verhuis de ex-coworker. Want het is zoiets als jullie Stier weet wanneer de ex-coworker is daar weggegaan. En toen ging je echt met iemand anders, een andere partij, op zoek. Woont dat vrouw precies op ditzelfde adres. En is dat vrouw bankrekening hetzelfde. En toen ga je achterkomen dat een weeskol en een boodschappenvrouw het samen geld probeert te schommelen ergens onder. Tower moment voor de boodschappenvrouw en de tweeling. Vanwege dat mensen nou recognize wat deze mensen heeft gedaan. Dus in je huis Stier, we zien dat je komt achter dat iemand, misschien ga je weg en je wordt ziek in het buitenland. Of misschien ga je voor een weekend weg en je wordt ziek. Dus wees voorzichtig. Maar er is iets wat je komt achter dat, iemand is niet geestelijk in orde. Jullie Stier gaat dat echt recognize. Dat iemand is geestelijk niet echt in orde. En ik ken een tweelingvrouw, ik ken een Leo-vrouw, ik ken een weeskolman. Dat je gaat even recognize dat deze persoon is niet geestelijk in orde. In de derde week, some sort of a geluk. De derde week is echt je geluksweek. En omdat jullie hadden echt geen cijfers, voor deze week, of deze maand, jullie krijgen geluk. De raad van fortune 2 keer. Dus jullie krijgen echt positief geluk. Dan zien wij dat jullie hebben iets met een Leo. Nou, deze Leo-man is tweegezichtig. Wees voorzichtig. Een Leo-man dat je hebt meegemaakt, een connectie met, is een criminal.
Hij is tweegezichtig. Hij created some sort of a fraud. Communicatie is nou boven water over wat. You see, a Leo person heeft zichzelf uitgepraat. Okay, a Leo person creates some sort of a fraud or a diefstal. Some sort of a communicatie is nou boven water over a Leo person. Maar dit is echt gemeen. Oké, ik weet niet als deze Leo hebben tegen jullie Stier gedaan, maar het is iets dat is gemeen. Dat is gebeurd bij deze person of deze person heeft iets gemeen. Maar there was a diefstal. Some sort of information come out that a Leo person could have created some sort of a diefstal. Of it's have to do met a fish person. Tweegezichtig. Some sort of a communication that you recognize that at a vis is tweegezichtig. Communicatie tussen een Leo en een vis krijg je te weten dat een vis is tweegezichtig, oké? And create some sort of a diefstal, oké? Wees voorzichtig. Wees echt voorzichtig. Maar je komt tot een eind. Dus een Leo gaat jullie Stier vertellen dat de vis is niet eerlijk en oprecht. Een vis is tweegezichtig. Maar dit tweegezichtig en dit diefstal komt tot een eind. Oké? Ja. A vis creates some sort of a diefstal. Ik ken diefstal of documentatie of communicatie. Oké, wat heeft deze persoon gestolen? Een vis. We kennen een vis en een Leo. Communicatie van een vis en een Leo. Maar de communicatie is zoiets als een vis zegt iets, communicates iets. En mensen nou hebben inzicht of wat een vis heeft gedaan. Ja, een vrouw. Neem een brief. Ja. Oké, dus mensen nou recognize een visvrouw en de diefstal, een vis. Er is some sort of a documentatie aan een vrouw gegeven. En nou, deze person is nou bang. Ja, is een zaakman. Deze person is nou bang. Ja, de end voor deze person. Wow. Ja. Een vis had zo'n iets genomen en geef het aan een vrouw. Een vis had iets genomen en geef het aan een vrouw. And now you have evidence. Okay? Yeah, you have evidence. Yeah, a diefstal. Yeah. There is iets tussen een Leo en a diefstal. A tweeling creates some sort of a diefstal. A tweeling, ja, ik zeg het ook, a tweeling en een boodschap create some sort of a diefstal. Een vis kunnen communicatie, ja. Die vrouw is een tweeling en een vis. Ja, een tweeling en een vis create a diefstal. And now the vis recognize that you snap it, you're onto the vis, okay? Vis and a vis create a diefstal, yeah. Ja. Oké, dus wees voorzichtig. Het houdt een moment voor een tweeling en een boodschatter. Omdat mensen nou hebben inzicht dat de tweeling en een boodschatter had some sort of a documentatie genomen. Oké, dus some sort of a application dat een tweelingvrouw heeft ingeleverd is afgewezen. Nieuws komt in voor een Leo. En deze Leo is zeer emotional.
Een eind is hier voor een weeskal Mensen nou recognize wat de weeskal heeft gedaan. Jullie Stier now recognize that iemand van another country is mentally disturbed. Deze mensen hadden heel veel geheim. Is een weeskal person. Een weeskal person die is geboren in een ander land is niet goed bezig. Er is heel veel gemeen. Maar de gemeenheid wordt over nou. Oké? De gemeenheid wordt over. Oké? Some sort of ongeluk. Geluk komt voor jullie. Oké? Jullie man dat wil in witgoed gaan. Ja. Als je wil in witgoed gaan, een nieuw huis kopen, is ja. Oké? Een weeskal man en zijn vrouw. Mensen nou, zie deze mensen als disturben. Some sort of a successful moment is here. Long-term success come up for jullie Stier. Okay. Some sort of a news waar jullie Stier gaat heel veel geld teruggeven aan een coworker. Een ex-coworker of zo. De gemeen of a visperson. Communicatie, een diefstal wat de visperson heeft creëerd. En de gemeen of a visperson, het komt nou boven water, oké? Dus, mensen nou recognize wat een weeskalman, de geheim van een weeskalman en een group of kennis. Een weeskalman en een group of kennis van een ander land. Deze mensen, hoe deze mensen komen op aan de wittegoed, dat is aan de criminal manier, oké? Mensen oplichten en dat soort van ding. Emotie, it's here voor een vriend of een kennis. Sommige van jullie hebben nieuws gekregen over een vriend of een kennis. En het is zeer emotional. Ja, we hebben de energie van de Raad van Fortune. Iets wat iemand heeft gedaan in het verleden is nou uitgekomen. Mensen nou conflicts voor een waterman, weeskal of tweelingvrouw in een andere plaats. Of buitenlanden. De mensen nou, het oude moment voor deze waterman, weeskal of tweelingvrouw. Mensen is nou van op de hoogte en recognize wat is gebeurd. De energie van een leer, communicatie of een leer. Je komt achter dat een leer heeft twee gezichten. Oké? Communicatie of een leer. Een leer heeft twee gezichten. Je gaat het best wel zien. Dames en heren, namaste.